Johannes, best een topper. Ik wil je graag naar de finale brengen. Ik jou die een 12, dat wie heel goed. Johannes, het wie heel goed. Krijg van mij een 10. Het is hartstikke goed. Kom van mijn team. Hartstikke in december. Spannende dag. In de finale. Finale. Oh. Johannes in de finale. Voor waar heb je hem dit noemen schreeuwen? Johannes. Hoe waar hebben we het oer? Johannes. Welke Johannes? En waar zoek ik die van kindermatten? Nou is het zo dat wij natuurlijk rekening, taal, et cetera, maar elke man uit de mond beginnen we in de kring. En dan willen we het over van alles hebben, of wil ik het over van alles hebben, maar het enige wat het giet is hoe de voice en hoe Johannes en hoe slecht de jury weer en hoe goed Johannes het dien heeft. Dus, en dan jou gewoon 4 minuten de voice, maar dan wordt het meestal een kwartier. Ja. Wuste winnaar. Wij stemmen op die. Downloaden die verske. Die verske. Oh. Johannes in de finale. Ben er gewoon van hem die het sms't, hè? Ja. Nee. Vingers? Nou, het Johannes die het hier op Jim school zitten. Hoe leuk is dat? Leuk. Heel leuk. Hartstikke leuk. Hartstikke leuk. En wat vind je ervan dat je hem op school, dat je hem nou extra volle door Johannes? Want je hebt een kriesbeamsjurk, hier heen je boordjes, je hebt al een eigen veske. Ja, leuk. Grappig. En kist er maar uitlezen, waarom is het zo leuk? Nou, omdat die mooi doet en kersten. Of doen we ze net kennen, maar we het je wel in de buurt. Jij gaat naar het zwembad. Hallo. Hallo. Wij hebben begrepen dat de vriendinnen van Johannes hier is. Dat bist ook? Dat ben ik. Heeft het leven jet van het speciale noemen wat ze hier maken, hè? Daar heb ik al even van jet. Ik heb het nog net jet dat de band het jongen, maar ik heb het al lezen. Nou, wij het correct opgenomen, het klinkt goed. Ja? Nou, ik ben benieuwd. Ze zijn al je fan. Hoe vies dat? Ja, het is zeker leuk hè, dat ze zo mooi leven. En van mij is deze klas ik fan, toch? We winnen heel groot. Heel groot. Als het wist is dan halen. En waar moet er nou uiteindelijk winnen bij de Voice of Holland? Johannes.